Het verhaal waar u getuige van bent is er een van romantiek en tragedie, van moord en de ontaanbare drang naar wraak. Is er een betere manier om samen een gezellige avond door te brengen? Orient Express voor station Belgrado. Noodgeval nummer 867. Hallo? Hoort u mij? Wat gebeurt er? Volgens mij zijn we gestopt. We zitten vast. Meneer Ratchet, mon Dieu! Zagen jullie dat? Voor Daisy Armstrong. U begrijpt niet wat ik zeg, monsieur. Er is een moord gepleegd in deze trein gisteravond en dat heeft bepaalde implicaties. Dat begrijpt u toch wel? Waar kan hij zijn? Je ne sais pas, dat is het hele probleem. Iedereen hier heeft mij leugen na leugen verteld. Maar vergis jullie niet, ik weet wie Bruno Cassetti heeft vermoord. En ik weet precies hoe.